knopjes in te drukken. Nee, ik regel het. Goedemorgen allemaal. Van harte welkom hier op de keuring bij de familie Lux in Diever. Het belooft een hele mooie dag te worden, dus we willen graag op tijd starten met de keuring. We hebben een 34-tal paarden te keuren, waarvan 6 veulens. De rest is merries en 1 ruin en 5 hengsten voor graadverhoging en eventuele sterverklaring. We gaan beginnen met veulen nummer 1.
De uitslag van veulen nummer 1. Veulen van 7 februari. Goed ontwikkeld, lang gelijnd veulen met veel front, ook met veel lengte in de hals. Veulen die in de bovenlijn wel iets sterker kan zijn. Wel voldoende lengte in het kruis. Veulen met fijn en droog beenwerk is iets nauw in het achterbeen. In de stap laat hij voldoende tact zien, maar zou iets krachtiger en ruimer mogen doorstappen. In de draf waardeert dit veulen zich wel op. Heeft een opwaartse draf met een goede balans, ook een goed achterbeengebruik. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. Voor de eerste premie zou de stap overtuigender moeten zijn.
We hebben de beoordeling van veulen nummer 2 gestopt, omdat die in draf niet helemaal zuiver is. Dus we gaan hem ook geen beoordeling meegeven vandaag.
De uitslag van nummer 4, Veulen geboren op 11 maart. Veulen die iets langgeleinder in zijn lijf kan zijn, die wel voldoende rasuitstraling heeft. Die nog iets nek mist, ook iets lengte in de hals, iets meer lengte in de hals kan hebben. Is voldoende in de bovenlijn, kan iets meer lengte in het kruis hebben. Het beenwerk is fijn en droog, is verder ook in het achterbeen correct gesteld. In stap laat hij voldoende tact zien, is wel iets gehaast. Heeft een bewegingsafloop die erg toontredend is in het voorbeen. In een draf laat het veulen een voldoende balans zien, ook met voldoende buiging in het achterbeen. Zou het achterbeen iets resoluter en meer onder de massa mogen plaatsen. Dit veulen krijgt vandaag een 3e premie.
De uitslag van nummer 5, een veulen geboren op 4 april. Een veulen die voldoende ontwikkeld is, wel iets neerwaarts in zijn bouw is, ook iets lengte in het voorbeen mist. Veulen wat nog iets driedelig aandoet. Een voldoende lengte in het schouder heeft, ook iets geslotener kan zijn in de bovenlijn. In het beenwerk is hij verder correct, wel staat nog iets voor in de knieën. Het veulen laat een hele correcte stap zien met veel ruimte en veel tact. In de draf laat het veulen een voldoende ruimte zien, ook voldoende balans, maar mist daarbij nog wat kracht. Dit veulen krijgt vandaag een 3e premie.
De uitslag van nummer 3, veulen geboren op 16 februari. Een goed ontwikkeld grote ramig veulen met veel front, ook een edel hoofd, veel lengte in de hals. Kan in de bovenlijn iets sterker zijn, mist ook iets lengte in het kruis. In de stap is hij voldoende taktmatig, maar zou het voorbeen iets ruimer weg mogen zetten. In de draf laat hij een opwaartse draf zien met voldoende buiging in het achterbeen. Zou nog iets krachtiger door mogen treden. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. De beide merrieveulens die zijn afwezig, dus we gaan verder met de rubriek 5a, 4 jaar en oudere veulenboekmerries.
Volgt hier de uitslag van rubriek 5a, 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Als nummer 4 geplaatst is nummer 10, een grootramige merrie die iets opwaartser gebouwd kan zijn, die ook iets meer rasuitstraling mag hebben, kan ook iets opwaartser zijn in de bouw. Heeft een voldoende edel hoofd, een lichte hoofd-halsaansluiting, ook een lange hals die iets kap mist. Merrie heeft een steile schouder met een voldoende bovenlijn. Heeft ook een erg hellend kruis, maar wel met voldoende lengte. Het beenwerk is fijn, maar het zou iets droger mogen zijn. De merrie is ook erg week gekoot in het achterbeen. Merrie laat een stap met voldoende ruimte zien. En een draf waarbij hij iets gesloten mag lopen, ook iets meer ruggebruik mag tonen. Maar ook mede vanwege de punten die de merrie in de ABFP heeft gehaald met een 6,5 op stap en een 7 op draf, wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan als derde geplaatste nummer 11. Ook een merrie die voldoende lang gelijnd is. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een merrie met een royale, goed gelegen schouder. Ook met een voldoende bovenlijn en voldoende lengte in het kruis. Een merrie die in het beenwerk wel iets droger kan, maar wel met hele royale hoeven. Is ook iets sabelbenig in het achterbeen. De stap is voldoende ruim en taktmatig. En de draf, net als de vorige, iets meer oprichting mogen tonen. Ook iets meer lichaamsgebruik mogen hebben. En iets actiever ondertreden in het achterbeen. Deze merrie haalt ook mede vanwege zijn punten op de ABFP-test een opname in het stamboek met een 3e premie. Nummer 8 is een 9-jarige merrie die voldoende duurzaamheid toont. Ook een langgelijnde merrie die iets edeler in zijn rasuitstraling kan. Met name in zijn hoofduitdrukking, die ook iets neklengte mist. Wel een verticale hals heeft. Ook een goede schouder. En een voldoende bovenlijn. Is in het beenwerk, in het voorbeen iets hol. Zou ik iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen tonen. Wel een merrie met een hele ruime stap. Ook een hele taktmatige stap. Die wel iets toontredend is in zijn bewegingsafloop voor. In de draf laat hij voldoende ruimte zien. Maar zou iets meer souplesse en ook iets meer balans mogen tonen in de draf. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan op kop geplaatst in deze rubriek is nummer 9. Een merrie met heel veel rasuitstraling. Een klein edel hoofd. Merrie met veel behang. Ook een verticale hals. Merrie met heel veel lengte in de schouder. Is sterk in de bovenlijn. Wel iets gerekt. Wel een merrie met een erg hellend kruis. Het beenwerk zou ook toch iets meer kwaliteit mogen hebben. Hij is ook vrij smal in de hoeven. In de stap laat hij een ruime stap zien, maar zou iets actiever door mogen stappen. In draf toont deze merrie een draf toch met een iets hoger ritme en ook weinig ruggebruik. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie.
Maar hierbij wel de opmerking, vanwege de goede rasuitstraling en de bouw willen we deze merrie vandaag graag voorlopig ster verklaren. Dus als hij een goede test loopt, dan kan hij zijn sterwaardigheid halen.
De uitslag van nummer 15. Mary hoeft niet terug te komen in de groep. Een Mary die iets de langgelijndheid en de opwaartse bouw ook mist. Is erg kort in het voorbeen. Is iets gerekt in het middenstuk. Heeft een iets zware hoofd-halsverbinding. Wel weer een lange hals. Is voldoende in de kruisligging, maar ook iets kort. Het beenwerk zou meer kwaliteit ook mogen hebben. In de stap maakt hij wel een hele ruime pas, maar mist daarbij het krachtige gebruik van het achterbeen. Mist daar ook bij iets het lichaamsgebruik. In draf laat hij op dit moment een erg hoog ritme zien, waarbij hij ook de souplesse en het lichaamsgebruik mist. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
De uitslag van rubriek 5b. Hierin zijn 4 merries gekeurd en 3 teruggevraagd voor primering. Nummer 15 is opgenomen in het stamboek zonder premie. Als derde geplaatst in deze rubriek is nummer 14. Een grootramige, voldoende opwaarts gebouwde merrie die erg veel lengte in het voorbeen heeft. Die iets edeler in de hoofduitstraling kan. Wel heel veel lengte in de hals heeft, maar daarin iets kap mist. Is voldoende in de bovenlijn. Is erg hellend in het kruis. Is qua beenwerk ook zou die toch iets droger mogen zijn, met name in de sprongen. De stap is voldoende ruim, maar zou iets actiever mogen. In draf zet hij het voorbeen heel ruim weg, maar zou in het achterbeen iets sneller aan mogen treden en ook even iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 13, ook een voldoende langgelijnde merrie die iets opwaartser kan in zijn bouw, ook iets voorbeenlengte mist. Heeft wel halslengte, maar zou iets verticalere hals mogen hebben. Is voldoende in de bovenlijn, ook heeft voldoende lengte in het kruis, maar is wel iets hellend in het kruis. Ook deze merrie zou in het beenwerk iets meer kwaliteit mogen tonen. Is wel correct in zijn voorbeenafloop voor. In de stap maakt hij voldoende ruimte, maar zou iets actiever door mogen stappen. Hij laat daarentegen een goede draf zien. Voldoende opwaarts met een goede buiging in het achterbeen. Maar ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Mede vanwege de kwaliteit in het achterbeen. Nummer 12, een merrie met veel rasuitstraling, ook veel front, verticaal in de hals. Een correct gelijnde merrie die op het dendergedeelte iets zwaar is, ook iets gerekt. Heeft voldoende lengte in het voorbeen, ook een goede kwaliteit in het beenwerk. In de stap laat hij heel veel tact en ruimte zien, heeft ook een hele actieve stap. In de draf maakt hij veel ruimte, maar zou iets actiever in het achterbeen aan mogen treden. Deze merrie wordt vandaag ster met een tweede premie, mede vanwege de goede stap. Eigenaar, gefeliciteerd met het resultaat.
Oké, nog één keer Harm. Nog één keer. De uitslag van nummer 19, een 3-jarige Mary die iets rijker in zijn rasuitstraling kan. Ook iets edeler in het hoofdmag, is erg steil in de schouder. De rug is voldoende sterk, maar in de lenden, het zou hem toch op de aansluiting lenden en kruis wat sterker willen zien. Mary heeft een erg hellend kruis en een lang gehoekt achterbeen. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar zou in het achterbeen iets correcter gesteld mogen zijn. In de stap laat hij voldoende ruimte en tact zien. In draf waardeert de Mary zich wel op, heeft wel buiging in het achterbeen, zou iets meer ruggebruik mogen laten zien. Maar vanwege de bovenlijn en de gesteldheid van het beenwerk nemen we deze Mary vandaag op in het stamboek zonder premie.
De uitslag van nummer 20. Een merrie die in zijn bouw iets lang gelijnder mag zijn. Een merrie die wel in verhoudingen staat in de bouw met een goede rasuitstraling ook. Edel hoofd, voldoende verticale hals. Is voldoende in de bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Heeft heel fijn beenwerk van voldoende kwaliteit. In stap laat hij als hij begint mist hij zo nu en dan de takt. Als hij iets langer doorstapt dan is hij taktmatig en van voldoende ruimte. In draf draaft hij met een erg hoog ritme, met een erg korte pas. Mist daarbij ook de kracht in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Wakker maken. De uitslag van rubriek 6a. De eerste rubriek met de 3-jarige veulenboekmerries. We hebben 5 merries gekeurd. Nummer 19 en nummer 20 zijn opgenomen in het stamboek zonder premie. En we hebben 3 paarden terug. En deze zijn premiewaardig. Op de 3e plek geplaatst is nummer 18. Paard die de jeugduitstraling iets mist, die ook iets meer rasuitstraling kan hebben, ook iets edeler in het hoofd kan. Terwijl voldoende lengte in de hals, is iets stijl in de schouder, heeft een sterke bovenlijn met een erg hellend kruis.
Het beenwerk kan iets meer kwaliteit uitstralen. Is ook iets gehoekt in het achterbeen. Het paard laat wel een ruime stap zien, maar is iets nauw in het voorbeen. Is verder in het voorbeen correct qua bewegingsafloop. In draf laat hij wel veel ruimte zien, maar zou het achterbeen wat actiever onder de massa mogen plaatsen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Mede vanwege de goede stap. Dan op de tweede plek in deze rubriek nummer 16. Paard met voldoende rasuitstraling die iets naar voren gebouwd is. Die ook iets langgelijnder mag zijn in zijn bouw. Ook iets meer voorbeenlengte mag hebben. Wel een paard met voldoende rasuitstraling. Ook een voldoende bovenlijn, met name op het lendengedeelte is hij sterk. Het paard beschikt over fijn beenwerk dat ook voldoende droog is. Heeft een ruime stap die qua bewegingsafloop iets toontredend is. In draf loopt dit paard erg op de voorhand, heeft wel voldoende tact, maar zou meer ruggebruik in draf mogen tonen. Ook dit paard nemen we vandaag op in het stamboek met een 3e premie. Dan op kop geplaatst nummer 17, een merrie met voldoende jeugduitstraling, ook met voldoende veel lengte in het voorbeen. Zou in de rasuitstraling misschien iets rijker mogen zijn. Heeft vrij weinig behang. Een merrie met een hele goede schouderligging, ook een verder correcte bovenlijn. Is wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk zou toch iets meer kwaliteit uit mogen stralen. Is ook iets sabelbenig in het achterbeen. En iets toontredend is een bewegingsafloop voor. In de stap laat hij op de goede momenten voldoende tact en ruimte zien. Maar is ook zo nu en dan mist hij iets de tact en stapt hij iets kort lang. In draf zouden we meer oprichting willen zien. Heeft wel heel veel buiging in het achterbeen en ook voldoende lichaamsgebruik. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Mede vanwege de kwaliteit in het beenwerk.
De uitslag van nummer 22. Een merrie die voldoende jeugduitstraling heeft. Ook voldoende rasuitstraling met een edel iets lang hoofd. Wel veel behang. Is ook verticaal in de hals. Heeft een goed ontwikkelde schoft, maar een vrij sterke bovenlijn. Merrie is erg hellend in het kruis. In het beenwerk is hij voldoende droog. Maar staat achter soms iets over de koot. In beide bewegingen, zowel in stap als in draf, laat hij een hele korte, gehaaste pas zien. Waarbij hij in stap toch zo nu en dan ook de takt mist. En hetzelfde zien we ook terug in de draf. Met een draf met heel weinig lichaamsgebruik. Die ook zo nu en dan echt de takt mist. We gaan deze merrie opnemen in het stamboek. Zonder premie.
De uitslag van nummer 24. Een verder evenredig gebouwde merrie die iets beknopt aandoet. Wel een merrie met voldoende rasuitstraling, ook een edel hoofd. Zou iets meer halslengte mogen hebben, ook een iets verticalere hals mogen hebben. De schouder is iets steil. In de bovenlijn is hij met name op het lendengedeelte vrij strak. Merrie heeft een erg hellend kruis. Beschikt over fijn en droog beenwerk. Is wel week gecoacht, zowel voor als achter. In de draf laat hij een iets hoge ritme zien. Mist daarbij ook het lichaamsgebruik. Heeft wel voldoende buiging in het achterbeen. In stap mist deze merrie toch zo nu en dan de takt. Is ook kort lang. Houdt zijn rug ook erg vast in stap. We nemen deze merrie vandaag op in het stamboek zonder premie.
Marvin, ik heb een zweep. Heel voorzichtig achter Harm. Heel braaf. Iets druk tegen niks doen. Iets afstand houden. Achter. De uitslag van de tweede groep driejarigen. We hebben in deze groep 5 merries gekeurd. Nummer 22 is opgenomen in het stamboek zonder premie. En nummer 24 ook. 3 premiewaardige merries terug in deze groep. Als derde geplaatst is nummer 23. Een hele langgelijnde merrie die iets opwaartser kan in de bouw. Die wel voldoende lengte heeft in het voorbeen. Merrie zou iets rijker in zijn rasuitstraling kunnen. Heeft een hele lange hals, maar wel een iets horizontale hals. Een merrie met een goede schouderligging. Die in de bovenlijn wel iets sterker kan, ook iets meer bespiering kan hebben in zijn bovenlijn. Merrie die in de kruislengte toch iets tekort komt. Het beenwerk is voldoende droog, is voor iets onderstandig. De merrie is in stap
erg kort, heeft weinig buiging in het spronggewricht, laat ook weinig kracht zien in de stap. In draf heeft ze voldoende ruimte, maar draaft erg neerwaarts. En ook in deze gang missen we toch nog iets de kracht in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan op de tweede plek nummer 25, een voldoende lang gelijnde merrie, ook met een voldoende lang voorbeen. Is in de bouw iets gerekt. Zou in de rasuitstraling ook iets edeler mogen, met name iets meer uitdrukking in het hoofd. Heeft wel een voldoende lange hals, is iets stijl in de schouder. Is ook in de bovenlijn voldoende gesloten. Zouden in het kruis iets meer lengte willen zien. Het kruis is ook vrij hellend. Het beenwerk is verder correct gesteld, ook voldoende droog. In de stap laat hij voldoende ruimte zien, maar mist daarbij de buiging in het spronggewricht. Mist ook iets het lichaamsgebruik in de stap. In de draf waardeert deze merrie zich wel weer op. Heeft een goed achterbeengebruik in draf. Heeft ook voldoende balans. We gaan deze merrie vandaag opnemen in het stamboek met een 3e premie. En dat zit met name vast op de kracht in de stap. En ook iets het missen van de rasuitstraling. En op kop geplaatst in deze rubriek nummer 21. Een hele rassige merrie met voldoende voorbeenlengte, ook voldoende halslengte. Is sterk in de bovenlijn, nog wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Merrie laat een hele ruime en taktmatige stap zien. Met een goed wegzettend voorbeen. Is ook correct in zijn bewegingsafloop voor. In draf is hij voldoende opwaarts. Heeft een goed achterbeengebruik. Kan ook schakelen in de draf. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek. En ze wordt ster met een 2e premie. Eigenaar gefeliciteerd.
De uitslag van rubriek 7. 4 jaar en oudere stamboekmerries voor graadverhoging. 2 merries terug die premiewaardig zijn. Als tweede geplaatst is nummer 26. Een 11-jarige merrie die voldoende duurzaamheid toont in de bouw. Die ook voldoende rasuitstraling heeft. Misschien iets edeler in zijn hoofd mag zijn. Een langgelijnde merrie waar een goede schouder in ligt. Die met name op de aansluiting Lenden en Kruisen nog wel iets sterker mag. Het beenwerk is voldoende droog voor de leeftijd. In stapt de merrie erg kort, ook iets gehaast. Is erg toontredend in zijn bewegingsafloop in het voorbeen in de stap. In de draf laat hij veel ruimte zien, ook een voldoende achterbeengebruik. Deze merrie krijgt vandaag een 3e premie. Op kop geplaatst nummer 27, voldoende langgelijnde opwaarts gebouwde merrie. Die veel lengte in de hals heeft, maar wel een horizontale hals heeft. Is heel erg sterk in de bovenlijn, een iets hellend kruis. Merrie heeft een voldoende ruime stap, maar zou iets meer spronggebruik mogen tonen in stap. Dit is een merrie die zich in draf heel erg opwaardeert, laat een opwaartse draf zien. Met veel buiging in het achterbeen, kan ook schakelen. En vanwege de hele goede draf wordt deze merrie vandaag ster met een 2e premie.
De uitslag van rubriek 12, een ruine rubriek, nummer 29, is een 4-jarige ruin. Een ruin met heel veel rasuitstraling, een edelhoofd, verticaal, veel behang. Ook verticaal gesteld in de hals is het een voldoende bovenlijn. Kruis zou misschien iets minder hellend mogen zijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is iets klein in de hoeven, iets kort gekoot, maar is verder correct gesteld in het achterbeen, ook correct in het voorbeen. In de stap laat hij een voldoende tact zien, zou iets krachtiger door mogen stappen. In de draf laat hij een goede draf zien, met een goed achterbeengebruik. Deze ruin wordt vandaag ster verklaard met een tweede premie.
Hey! Ah. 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 Hey! Hey! Ah. Hey! Hey! Los! Hey! Hakken is dubbel. Hakken is dubbel. Ga vechten. Nou bovenin. Los bovenin. Hey! Hey! Ja. Loop. Nee. Loslaten. Ah. Ah. Oh. Ah. Deze kant. Moet deze kant nog nemen. De uitslag van nummer 31. Een hele grote ramige hengst met heel veel statuur, veel front. Ook opwaarts gebouwd. Met een goede schouder. Voldoende in het bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Is ook verder correct gesteld. In stap heeft hij voldoende ruimte, maar zou hij iets meer tact mogen laten zien. De draf is op dit moment echt heel moeilijk te beoordelen. We hebben hem ook een aantal rondes langer laten draven, maar hij komt niet in balans en laat ook de tact niet zien in de draf op dit moment. Dus geen sterverklaring voor deze hengst vandaag.
Bovenin. Ah ja. Ah. Nice. Goed zo. Ah. Allemaal. Stappen. De uitslag van nummer 32, een hele grote hengst van 1,71 meter. Een hele groot ramige hengst die voldoende evenredig gebouwd is. Wel iets vroeg rijp aandoet. Ook iets meer lengte in het voorbeen kan tonen, maar wel heel veel rasuitstraling heeft. Ook veel lengte in de hals. Is voldoende gesloten in de bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, ook met hele royale hoeven. In de stap laat hij een voldoende tact zien. Men zou misschien iets meer buiging in de sprung kunnen tonen, maar is in zijn bewegingsafloop voor correct. De draf is iets op de voorhand, maar heeft wel veel buiging in het achterbeen. Draaft ook met heel veel balans. Deze hengst wordt vandaag ster verklaard.
De uitslag van nummer 33, een 3-jarige hengst. Hengst met heel veel rasuitstraling, veel behang, ook veel front. Is wel iets zwaar in de kaken, maar heeft verder voldoende rasuitstraling in het hoofd. Hengst met een lange hals, ook met een goede bovenlijn. Is horizontaal in het kruis. Een hengst die opvalt door zijn goede stap. Een hele ruime, takmatige stap waarbij het lichaam goed wordt gebruikt. Ook een hengst met een hele correcte draf, met goed achterbeengebruik. Bij de stap moeten we nog wel opmerken dat hij erg toontredend is in de voorbeenafloop. Maar gezien de kwaliteit in stap en de kwaliteit in draf en de rasuitstraling wordt deze hengst vandaag ster verklaard.
Nummer 34 is het laatste paard van deze keuring. Voordat we de uitslag geven wil ik de familie Lux bedanken voor de gastvrijheid hier vandaag. We hebben onder heel plezierige omstandigheden kunnen keuren hier. Dan volgt nou hier de uitslag van nummer 34. Een hengst die iets luxer in zijn rasuitstraling mag, wat voornamelijk komt door een hele zware hoofd-halsaansluiting. Drukt er nu en dan ook iets onder de hals eruit. Heeft een goede schouderligging, zou in de bovenlijn op het ruggedeelte wel iets sterker kunnen. Het beenwerk is voldoende droog, is ook correct gesteld in het achterbeen. In stap laat hij een takmatige stap zien met heel veel ruimte. En in draf waardeert dit paard zich erg op. Heeft een opwaartse draf met een goed achterbeengebruik. Ook veel balans in de draf. En mede vanwege deze goede draf wordt dit paard vandaag ster verklaard. Krijgen we als afsluiting nog een ereronde van een heel sterk dravende hengst. Familie Lux bedankt voor de gastvrijheid.